Peter R. de Vries is tongersdei 15 juli verstoren nadat tijdens 6 juli een onslag op zijn leven dien waard. Hij is 64 jaar oud geworden. Het verstjeren van Nederlands bekendste misdiersjournalist kwam bij Bouke Vaatstra echt tegen het aan. Ik komt het binnen. Maar dat had ik net verwacht net. Nee, maar ja, je verwacht je het nooit natuurlijk. He, maar nee, ik schrok hier ook wel van. Ja. En, dat denk ik toch. Ja, en vooral omdat ik leerde van de man van Simon Fuik dat hij ergens nog wel hoop hier. He, nou, ja. Ja. Het is over en uit met hem. Ja. Ja, dat is, ja, dat is wel een gemis, ja. Dat is een heel gemis. Net alleen voor u natuurlijk, maar voor heel Nederland. Absoluut. Johin met hem in de loop der jaren natuurlijk ook een goede baan opbouwt. Hij had heel wat budgetten. Hoe bot ratelt deze hele situatie dat nou weer bij jou op? Ah, dit regelt alles. Dit regelt alles. Ik ben er dag en nacht mee bezig. Het is net zomaar even in dit. Want ik ga hier altijd begrafenissen je verder door het kerken. Maar ik bedoel, het is net jammer de pet of waar ik maar. Zeg maar het is wel een die gaat wat betekenen. Echt tussen ons beiden, zeg maar. En vooral echt, nou ja, zijn vriendschap of zijn mensen die hem helpen, zeg maar. En uw familie, dat is logisch. Die komen geregeld binnen maar. En dat brengt een bonen. Als ik zelf wegduik omdat het misschien een beetje te gevaarlijk wordt. Ik weet ervan, heel veel mensen. Dat zei ik me nou echt wel weer om een nekje verstappen. Want die mensen zullen hier ook wel contact mee. En ze nou wel net een proteer. Ja, dat is echt oplost als het ware. Maar toch, ik wil zeggen, daar werkte er ook altijd om mij. En daar praten we ook wel over. Toen ik wel niet deed, want het is nog eerder gebeurd dan met Marianne. Maar ja, en dat zou je er nou wel mee, ja? Dat er een hele grote BB. En we er ook wel over praten met ons. De totale budgetting van hem voor een heel groot part van Nederland en van heel grote mensen in Nederland, dat is haast net te beschrijven, denk ik, hè? Nee, dat is ook net te beschrijven net. Ik bedoel, hij weer algemeen bezit, eigenlijk. En dat vergeet een prot natuurlijk, maar hij weer wel overal mee bezig. En vooral om mensen te helpen. En dat is natuurlijk een heel groot stuk voor hem in de maatschappij. Voor hem best dan. Nou. Ja. Het is wel zo natuurlijk, het is, ja, hij is een geweldenaar in zijn vak geweest. En dat meestal wel een jaar.